Nederland dreigt het afvalputje van Europa te worden, omdat de verontreiniging die binnenkomt via de vier grote rivieren die ons land binnenkomen, niet voldoende wordt beperkt door het Europese recht. En dat Europese recht bevat dus eigenlijk een weeffout op dit punt. In het plaatsje Overpelt in België staat een fabriek waar ze zink in het water doen. Dat zink wordt geloosd in hun productieproces en dat komt in het oppervlaktewater terecht. Dat stroomt vervolgens met de rivier mee naar Nederland. Dat riviertje heet de Dommel. En dat stroomt vervolgens ook het gebied van het Nederlandse waterschap de Dommel binnen. En dat waterschap heeft als taak om te voldoen aan de kwaliteitseisen die gesteld worden aan het oppervlaktewater in zijn eigen beheergebied. Die verontreiniging van zink is zo hoog dat alleen al door die ene lozing in België kan eigenlijk waterschap de Dommel al niet meer voldoen aan de eisen die vanuit Europa aan het waterschap gesteld worden. Dat is een breder probleem. Dat is niet alleen voor waterschap de Dommel een probleem, maar we zien als we het water in Nederland meten dat bijvoorbeeld voor een stof als zink meer dan de helft van alle zink uit het buitenland afkomstig is, dus niet uit Nederland. En Nederland is niet het enige land wat met dit probleem kampt. Wij delen onze rivieren met wel 7 andere landen waar die verontreiniging uit kan komen. Een groter land als Roemenië, dat ook in een groter stroomgebied ligt van de Donau, deelt zijn water wel met 14 andere landen. Dus er zijn eigenlijk in Europa een boel plekken aan te wijzen waar het probleem van grensoverschrijdende verontreiniging, zoals dat in de Dommel gebeurt, voorkomt. Wat zijn de gevolgen hiervan? Een land dat geconfronteerd wordt met grensoverschrijdende verontreiniging heeft eigenlijk 2 opties. Dat is voldoen aan de kwaliteitseisen of daar niet aan voldoen. Zich beroepen op een uitzonderingsbepaling die zegt je bent geëxcuseerd als de verontreiniging niet uit je eigen land afkomstig is. Maar dan heeft de waterkwaliteit eronder te lijden. Als ze er wel wat aan willen doen, dan kunnen ze of de verontreiniging opruimen of ze kunnen zorgen dat er zelf minder verontreiniging in het eigen land in het water gedaan wordt. En dat kan bijvoorbeeld door het verlenen van minder vergunningen voor industrie om te lozen op het oppervlaktewater. En dat heeft natuurlijk gevolgen, die oplossingsrichting, voor de economische bedrijvigheid. Want minder vergunningen betekent minder bedrijvigheid, betekent minder economie. Ik heb gekeken naar het Europese recht, hoe dat daar hiermee omgaat. Er is gekozen in het Europese recht voor wat heet een stroomgebiedbenadering, waarbij lidstaten moeten samenwerken om samen binnen het hele stroomgebied ervoor te zorgen dat overal aan de gestelde kwaliteitseisen wordt voldaan. Alleen het probleem is dat die stroomgebiedbenadering in het Europese recht niet voldoende is uitgewerkt. Ik noem dat in mijn proefschrift ook een weeffout. Lidstaten zijn niet verplicht om afspraken te maken in hun gemeenschappelijke plannen. Ze zijn eigenlijk niet eens verplicht om gezamenlijk een plan te maken over hoe ze die kwaliteitseisen gaan halen. En het is dus een probleem dat daardoor benedenstroomse landen beschikken over een minder dan eerlijk deel van de totale verontreinigingscapaciteit van een rivier dan bovenstroomse landen. Er is in andere woorden geen incentive voor bovenstroomse landen of individuele verontreinigers om zich te beperken in een eigen verontreiniging ten behoeve van benedenstroomse verontreinigers. Wat kunnen we hieraan doen? Wat voor ander beleid kunnen we ontwikkelen? In mijn proefschrift doe ik een aantal aanbevelingen, waarbij ik eigenlijk precies inga op wat nu mist in het Europese recht. Zoals ik zei, zijn lidstaten nu niet verplicht om een plan te maken, gezamenlijk binnen een stroomgebied, om ervoor te zorgen dat de kwaliteitseisen worden gehaald en dat iedereen recht heeft op een eerlijk deel van de verontreinigingscapaciteit. Dat zou wel het geval moeten zijn en dat kan onder andere door het aanpassen van de momenteel belangrijkste Europese richtlijnen op het gebied van waterbeheer, de kaderrichtlijn water. Volgens mij zou je daarin een verplichting moeten opnemen dat lidstaten daadwerkelijk een gemeenschappelijk stroomgebiedbeheerplan maken, waarin zij ook echt afspraken maken over wie recht heeft op welk deel van de verontreinigingscapaciteit. En dat moeten ze dan doen op basis van een aantal factoren die we volgen uit het internationale recht, zoals hoe groot is een land, hoeveel mensen zijn er in dat land afhankelijk van het water van die rivier, wat zijn de natuurlijke omstandigheden. En zo kun je komen tot wat genoemd wordt een redelijke en billijke verdeling van de verontreinigingsruimte, zodanig dat in het hele stroomgebied voldaan wordt aan de gestelde minimumkwaliteitseisen. En daar komt nog bij dat mochten lidstaten daar dan toch niet uit kunnen komen, dat in die kaderrichtlijn water aan de Europese Commissie volgens mij de bevoegdheid zou moeten worden opgedragen om, als lidstaten het niet zelf lukt, in plaats van die lidstaten dan maar zelf een verdeling vast te stellen.